Welkom dames en heren bij deze nieuwe Minecraft video. Vandaag gaan we het hebben over de top 10 meest zeldzame items in Minecraft. Als je deze video nieuw super tof vindt, drop dan zeker even een like. Abonneer op de film, vrouw het belletje aan. En laten we dan gewoon meteen gaan beginnen met deze video. Voordat we met nummer 10 gaan beginnen, wil ik jullie eerst even uitleggen hoe deze top 10 lijst tot stand is gekomen. Deze top 10 lijst is een lijst van items met de drop rate. Dus ik behandel hier geen items die je kan craften. Echt alleen pure items die niet gecraft kunnen worden, maar echt gevonden moeten worden. In de Minecraft wereld. Dus zo zit deze top 10 lijst in elkaar. Laten we gewoon beginnen met nummer 10. En nummer 10 is de Emerald. Dit is de eerste en enige mineraalblok die je kan vinden. Diamond staat dus niet in deze lijst. Dit is de zeldzaamste die je kan vinden. Gewoon in de in-caves en noem maar op. En ja, Emerald. Het is een mooie blok. Je kan er villagers mee traden. En ik heb hier eigenlijk niet heel veel over te vertellen. Ik denk dat het best wel vanzelfsprekend is hoe zeldzaam deze Emerald zijn. Laten we doorgaan naar nummer 9. En nummer 9 is de Bottle of Enchanting. De Bottle of Enchanting is een item die je alleen in chests kan vinden. Deze kan je dus niet craften. En deze is dus best wel heel erg zeldzaam. Deze kan je vinden bij bijvoorbeeld Shipwrecks en bij Pillager Outpost. Bij Shipwrecks is het de kans 14,1% dat je hem vindt. En bij Pillager Outpost, Pillager Outpost, daar is de kans 60,9%. En laten we net bij zo'n Pillager Outpost zijn. Dit is zo'n Pillager Outpost. En laten we eens kijken wat hier in deze chest zit. Zit hier een ding in? En jawel, hier zit een Bottle of Enchanting. En hier is de kans ook best groot. 60,1% kans. Maar je vindt deze gewoon heel erg moeilijk. Daarom staat hij ook in deze lijst. Natuurlijk heb je hem vast wel een keer gevonden. Misschien heb je er ook wel meerdere gevonden. Maar hij is toch best wel heel erg zeldzaam. En dat is de reden dat hij in deze lijst staat. Laten we doorgaan naar nummer 8. Trouwens, voordat we gaan beginnen, druk al even op het abonneerknopje. Zou ik heel vet vinden. En kunnen we de 5000 likes halen? Zou ik super leuk vinden. Alright, laten we naar 8 gaan. En dat is namelijk de Dragon Egg. En deze Dragon Egg, die moet ik eventjes opnieuw inspannen. Want ik heb hem net per ongeluk weggehaald. En het begint met regenen. Jongens, jullie weten het. Ik haat regen. Waarom begint het continu met regenen als ik het aan het opnemen ben? Super irritant. Maar in ieder geval, de Dragon Egg, dat is deze egg. Deze egg is heel lastig om te vinden, want de enige manier hoe je hem dus kan krijgen is door een dragon te verslaan. En dan denk je, Dion, waarom staat hij dan niet op nummer 1? Nou, dat is omdat je tegenwoordig de dragon kan respawnen. En op deze manier kan je de dragon egg dus veel vaker krijgen dan één keer. Maar hij is dus nog steeds heel erg zeldzaam, deze dragon egg. En ja, daarom staat hij op nummer 8. Maar omdat dus de dragon vaker teruggespat kan worden, staat hij niet hoger in deze lijst. Dit is de dragon voor de mensen die het niet wisten. Hij ziet er zo uit. Ding is gigantisch groot. Maar als je deze monster dus verslaat, en dit is ook natuurlijk de eindbaas van Minecraft, dan krijg je deze Dragon Egg. Alright, laat ik hem snel killen. Want dat ding maakt superveel geluid. Laten we doorgaan naar nummer 7. En nummer 7 is de Wither Skeleton Skull. De Wither Skeleton Skull is, ik zal hem eventjes erbij pakken, dat is deze skull. En deze skull is lastig om te krijgen. Waarom? Er is, als je wil krijgen, moet je Wither Skeletons doodmaken in de Nether uit mijn hoofd. Ja, in de Nether. En als je dan eentje killt, dan is het maar slechts 2,5% kans dat hij hem ook dropt. Dus de kans is gigantisch klein dat je hem krijgt. En ja, voor degenen die niet weten hoe zo'n monster eruit ziet. Zo ziet zo'n monster eruit. Dit is een Wither Skeleton. Dingen zijn super eng. Normaal gesproken hebben ze ook nog een zwaard in hun hand, maar dat heeft deze niet. Dus op nummer 7, de Wither Skeleton Skull. Gewoon puur omdat de kans maar 2,5% is om hem te krijgen als je al zo'n ding killt. Dus de kans is heel klein. En voor nummer 6 zijn we bij een mansion gekomen in de Minecraft wereld. Deze kun je random vinden. Want hier kan je nummer 6 vinden. En dat is namelijk Totem of Undying. Totem of Undying is iets... Oh, kan ik hem zo vinden? Totem of Undying. Hier heb ik hem. De Totem of Undying is heel lastig om te vinden. Want daarvoor moet je eerst zo'n mansion vinden. Dat is deze mansion. En in deze mansion kan je dus aan zo'n Totem of Undying komen. Door vervolgens de Evoker te killen. En die Evoker zit volgens mij hier zo. Even kijken of hij er is. Hallo Evoker. Is hij hier? Nee, hij is niet hier. Misschien is hij hier. Kijk. Nee, die Evoker is er niet, jongens. Hij is niet thuis vandaag. Maar in principe zit hij ergens in deze mansion. En als je hem killt, dan heb je een 100% kans om deze Totem of Undying te krijgen. Zo te zien is hij er niet meer. Misschien dat ik een slash kill command heb gebruikt. Hier zit een hele grote kip. Dat is ook heel erg leuk. Maar het is dus heel lastig om zo'n mansion te vinden. En dan vervolgens om die Evoker te killen. Want die kill je ook niet zo even 1, 2, 3. Voordat we doorgaan naar nummer 5, wil ik jullie nog eventjes vertellen dat de veelgevraagd server open gaat vandaag. Vandaag dus om... hoe laat weet ik niet precies. Maar in ieder geval vandaag op zondag gaat hoogstwaarschijnlijk de TVG-server play.veelvraag.nl online. We zijn dan ook hoogstwaarschijnlijk live op Twitch.
twitch.tv/veelgevraagd. En het begint weer met regenen. Ik haat dat zo. Weather clear. Dus wees erbij. Super, ik zou het super vet vinden als ik jullie daar zie bij de livestream of op de Minecraft server. Alright, nummer 5 is de Enchanted Golden Apple. Deze Enchanted Golden Apple is heel erg lastig om te vinden. Dit is zo'n Enchanted Golden Apple. Je kan deze alleen maar vinden in Dungeon Chest. De kans dat je het waar vindt is 3,1%. In Desert Temple Chest, daar is de kans 2,6%. En dan heb je 1,4% kans in een chest van minecarts in Mineshafts. En dan nog 3,1% kans in Woodland Mansions. Dat zijn dus chesten die je hier kan vinden. Dus het is heel lastig om zo'n Enchanted Golden Apple te vinden. De kans is super klein. Alleen je hebt wel meerdere plekken waar je hem eventueel zou kunnen vinden. Maar de kans dat je vindt is en blijft heel erg klein. Dus daarom staat hij op nummer 5. Laten we doorgaan naar nummer 4. En dat zijn heads. Heads, dat zijn eigenlijk van alles. Dat kunnen skeleton heads zijn. Dat zou ook een creeper head kunnen zijn. Zo. Gewoon eigenlijk alle heads behalve de wither skeleton skull. Deze heads slash skulls die krijg je namelijk door ze te laten killen door een charged creeper. En dan heb je een kleine kans, volgens mij zo'n 20% kans, dat als je hiermee met de blast radius van dus deze creeper, als je daarmee dus een mob killt of een player, dan is er dus een kans dat je zijn head krijgt. Dus ja, het is heel lastig om überhaupt alleen al zo'n charged creeper te vinden. Want er moet, zoals ik had in de vorige video heb gezegd, als je video die hebt gezien, klik op het i'tje. Ik heb namelijk een video gemaakt over de meest zeldzame mobs. Als je dan al zo'n charged creeper vindt, dan moet je ook nog geluk hebben dat je op de juiste plek laat exploderen om deze heads te krijgen. Dus deze heads zijn super zeldzaam om ze legit te krijgen. Dus daarom staat ze op nummer 4. En nummer 3 is de Nether Star. De Nether Star is heel lastig te krijgen. Namelijk, je moet voor de Nether Star de Wither killen. En dit is de Wither. Deze Wither kan je plaatsen door deze structure zo te maken. En vervolgens dan deze hier te plaatsen. En ga ik het doen. Deze zo te plaatsen. Je ziet het, dan krijg je hem. En waarschijnlijk gaat hij alles laten ontploffen. Dus ik moet alles snel kapot maken. Kill entities. Oeh, scheelde niks. Maar in ieder geval, je ziet het al. Als je dan vervolgens die Wither verslaat, dan krijg je zo'n Nether Star. Ze droppen er altijd eentje. Maar deze dingen zijn dus heel lastig om aan te komen. Dus daarom staat hij op nummer 3. Laten we doorgaan naar nummer 2. En nummer 2 is de Dragon Head. De Dragon Head, dat is deze head. Ik zal hem even op de grond plaatsen. Deze head kan je alleen maar krijgen door naar een endship te vliegen. Deze Dragon Head kan je alleen maar krijgen door naar een endship te gaan. Deze endship kan je vinden natuurlijk in de end, maar daarvoor moet je eerst de dragon hebben verslagen. De Ender Dragon uiteraard. En dan moet je ook nog eens gaan zoeken naar zo'n endship. En dan vind je eigenlijk 100% van de keren deze Dragon Head. En die kan je dus meenemen. En deze zijn dus heel zeldzaam. Je vindt er echt maar een paar van als je ze überhaupt vindt in de wereld. Dus daarom staat hij op nummer 2. Laten we doorgaan naar nummer 1. Ja, en nummer 1 is de Elytra. Ik denk dat sommigen van jullie dit al wel hadden bedacht. De Elytra, die kan je vinden bij een endship, maar de kans is volgens mij niet 100%. Want er is een kans dat hij gebukt is of dat hij er net niet in zit. Ik heb het namelijk al een aantal keer meegemaakt dat hij gedespawned was. Dus daarom heb ik deze boven de Dragon Head gezet. Want de spawn rate is volgens mij hetzelfde. Alleen het kan dus zijn dat een Elytra bukt en dan opeens gedespawned is. En dat kan bij een Dragon Head niet. Maar de Elytra, voor degene die niet weet wat de Elytra is. Dit is de Elytra. Het zijn basically gewoon wings die je op jezelf kan doen. Laten we het eventjes gaan doen. Nou, je ziet het. Ik heb de Elytra nou op mijn rug. Ik kijk maar wat je ermee kan. En als je ergens vanaf springt en dan nog een keer op spatie drukt, dan kan je dus tussen de bomen door vliegen. En dat is zo vet aan die Elytra. Ik wil hem altijd hebben. Dat is altijd een van mijn goals als ik Minecraft Survival doe. Dus Elytra staat op nummer 1. Is heel lastig om aan te komen. En daarom dus ook staat hij op nummer 1. En volgens mij is er niks zeldzamer dan dit. Als jij denkt dat toch iets zeldzamer is wat ik gemist heb in dit lijstje, zet het dan zeker even in de reacties. Want dit was het einde van deze video. Ik hoop dat je deze video super tof vond. Als je deze video super tof vond, drop dan zeker weten even die like. Abonneer op de veelgevraagd met een belletje. Klik ook even op de video's hieronder. En ik zou zeggen tot de volgende keer. En peace out. Doei!